Goedemorgen, zusters, broeders, jongelui en kinderen. Welkom in deze dienst. Ook aan onze gasten hartelijk welkom en degene die nu of later de dienst online meebeleven. De voorganger deze ochtend is onze eigen predikant, dominee F.W. van der Ree. En het thema van de dienst is Jacobs gezinsleven. De bijbehorende schriftlezing uit Gods woord is uit Genesis 29, vers 11 tot en met hoofdstuk 30, 24. Een aantal mededelingen. De collecten tijdens de dienst zijn bestemd voor Pniel Media. En de bankcollecten die kunt u op de bekende manier overmaken. Is bestemd voor de vaste kosten van de kerk. Ik wijs u nog op twee andere momenten. Morgen, DV maandag 1 juli, van 7:30 tot 8:30 is hier in de kerk het gebedsuur. Iedereen is van harte welkom. En komende dinsdag is de verkoop van de collectemunten van 7 tot 8 uur. We gaan nu zingen Psalm 43, de versen 3 en 5. En namens de kerkraad wens ik u een gezegende dienst.
Laten wij onze afhankelijkheid belijden. Onze hulp is in de naam van de Heere, die de hemel en de aarde heeft geschapen, die trouw is en trouw blijft tot in eeuwigheid, en die nooit zal loslaten het werk dat zijn hand begon. Genade zij u en vrede van God onze Vader, van de Heere Jezus Christus, zijn Zoon, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, laten wij deze dienst voortzetten door samen te gaan zingen uit Psalm 68, het 13e en het 17e vers. En in het 13e vers, daar zien wij de stammen van Israël in gedachten naar de tempel trekken, om daar in het heiligdom de Heere te ontmoeten. En ze worden hier ook met een aantal namen genoemd die we straks ook tegen zullen komen in Genesis 29 en 30, waar die namen ook gegeven worden. We zingen Psalm 68, vers 13 en 17. De kinderen van Israël, dat zijn de kinderen van Jacob. Het volk Israël wordt geroepen om de Heere te vrezen. Dat betekent dat zij ook zullen leven naar zijn geboden. En ook wij ontvangen die geboden van de Heere als
het richtsnoer voor ons leven. En we zingen daarna uit Psalm 26, het tweede vers. Psalm 26, vers 2, na de lezing van de 10 geboden. Toen sprak God al deze woorden: Ik ben de Heere, uw God, die u uit het land Egypte, uit het slavenhuis heeft geleid. U zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. U zult voor uzelf geen beeld maken, geen enkele afbeelding van wat boven in de hemel of beneden op de aarde of in het water onder de aarde is. U zult zich daarvoor niet neerbuigen en die niet dienen. Want ik, de Heere, jouw God, ben een naijverige God, die de misdaad van de vaderen vergeldt aan de kinderen, aan het derde en vierde geslacht van hen die mij haten, maar die barmhartigheid doet aan duizenden van hen die mij liefhebben en mijn geboden in acht nemen. U zult de naam van de Heere, uw God, niet ijdel, dat is onnodig, ondoordacht gebruiken. Want de Heere zal niet voor onschuldig houden wie zijn naam ijdel gebruikt. Gedenk de Sabbatdag, dat u die heiligt. 6 dagen zult u arbeiden en al uw werk doen, maar de 7e dag is de rustdag, de Sabbat van de Heere uw God. Dan zult u geen enkel werk doen. U, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienaar, nog uw dienares, nog uw vee, nog uw vreemdeling die binnen uw poorten is. Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee met alles wat erin is. En hij rustte op de 7e dag. Daarom zegende de Heere de Sabbatdag en heiligde die. Eer uw vader en uw moeder, opdat uw dagen verlengd worden in het land dat de Heere uw God u geeft. U zult niet doodslaan. U zult niet echtbreken. U zult niet stelen. U zult geen vals getuigenis spreken tegen uw naaste. U zult niet begeren het huis van uw naaste. U zult niet begeren de vrouw van uw naaste, nog zijn dienaar, nog zijn dienares, nog zijn rund, nog zijn ezel, nog iets wat van uw naaste is. En de Heer Jezus heeft deze woorden samengevat en gezegd: U zult de Heere uw God liefhebben met heel uw hart, met heel uw ziel, met heel uw verstand. Dat is het eerste en het grote gebod en het tweede daaraan gelijk is: U zult uw naaste liefhebben als uzelf. Op deze 2 geboden rust het hele woord van God. Gemeente, zullen wij nu eerst bidden om de opening van Gods woord voor ons hart in deze dienst. Wij willen in onze dankzegging denken aan broeder Berend Koster, Poortjesgoed 60. Hij is thuisgekomen uit het ziekenhuis en het herstel verloopt voorspoedig. Wij willen ook danken voor broeder Diepeveen van de spoorlaan 11. Hij moest in de afgelopen weken nacht in het ZGV verblijven vanwege een laag HB. En in juli krijgt hij een verder onderzoek om de oorzaak daarvan op te zoeken, maar hij is nu dus weer thuis. En we denken in onze dankzegging ook aan broeder Arjan IJsma, Krouwelaan 3. Hij is afgelopen week opgenomen geweest in het ziekenhuis in verband met een klaplong. En 2 weken eerder is dat ook al het geval geweest. Hij is nu weer thuis, het gaat weer wat beter. We hopen dat dat ook zo blijft. Laten wij samen bidden en danken. Trouwe Vader in de hemel, wij willen u danken en u de eer geven, Heere, die u zo toekomt
Nu we hier vanmorgen als uw gemeente zijn samengekomen, Heren, we zongen het zojuist, hoe ooit de stammen van Israël, de kinderen van Jacob, dat mochten doen. En ze gingen op naar de tempel. Ze kwamen uit alle hoeken van het land Israël waar ze woonden. En ze gingen naar dat ene, die ene plek die voor hen zo heilig was, omdat u, Heren, daar woonde. En Heren, zo zijn wij nou ook naar de kerk gekomen. Ja, geef dat dat inderdaad het geval is geweest. Dat we met diezelfde blijdschap als waarmee we zojuist zongen, hier vanmorgen in de kerk zijn of ook thuis hebben ingeschakeld en de dienst meebeleven. De blijdschap, Heren, dat wij u, die almachtige, grote God, mogen ontmoeten. Hoe groot, hoe vreselijk bent u, Heren. U bent Israëls God die krachten geeft, van wie het volk zijn sterkte heeft. Ja, Heren, wij mogen u loven. En elk moet u vrezen. En Heren, dan komen wij vanuit de achter ons liggende week. En u weet, Heren, wat we daarin hebben meegemaakt. U kent ons verdriet, onze rouw, onze moeite. U kent ook, Heren, al onze zorgen die we hebben. Wat dat dan ook maar is. Misschien dat we er wel vol mee zijn. U weet het, Heren, u weet er vanaf als we in het leven staan op zo'n manier dat het allemaal zo moeilijk is. Dat het zwaar valt. Heren, wij willen u bidden of u ons nabij wil zijn. Als wij hier als gemeente komen en thuis de dienst beluisteren, Heren, dan zijn wij hier als van die kleine, nietige mensen. Die zo door allerlei gebeurtenissen die zich voordoen in ons leven heen en weer geslingerd kunnen worden. Maar Heren, u bent die rots waarop we mogen bouwen. U bent die God die het zelf zegt in uw woord, dat we bij u mogen schuilen met alles wat in ons is. Heren, geef dat we dat vanmorgen mogen doen en dat we ook in het lezen en in het horen van uw woord dan die schuilplaats mogen vinden met datgene wat in ons is. Heren, breng ons zo tot rust aan uw hart. Dat het daar veilig is. Dat het daar helemaal goed is. Heren, we willen u ook danken wanneer we in de afgelopen week reden hebben gehad tot dankbaarheid, tot blijdschap. Om wat u geeft, om wat u gaf. Heren, dan mogen wij u de dank betalen. Dan mogen we u daarvoor groot maken. Als de gever van al het goede. En Heren, zo willen we u ook loven en prijzen. Om wie u bent in die vele zegeningen die we ook van de week uit uw hand ontvingen. Heren, wij danken u dat u in uw voorzienigheid elke dag weer opnieuw voor ons wil zorgen. En dat u ons ook aan elkaar wilt geven in de gemeente als broeders en zusters om ook voor elkaar te zorgen. En ook samen te zorgen voor nog weer anderen. Heren, zegent u ook het werk van de diaconie daarin, wanneer we zo ook gemeente mogen zijn en onze plek mogen innemen, hier in Veenendaal en overal waar wij wonen. En Heren, dan mogen wij u ook de dank brengen dat onze broeder Berend Koster weer thuis kwam uit het ziekenhuis. Heren, wilt u hem nabij zijn? Wilt u hem zegenen in het herstel? En geef dat hij zo ook mag merken dat u voor hem zorgt en er voor hem bent. Heren, we hebben nu voor broeder Diepenveen van de Spoorlaan, die werd opgenomen in het ziekenhuis. Heren, er zal nog nader onderzoek worden gedaan.
Wilt u geven dat die onderzoeken ook gezegend mogen worden? Geef dat er niets ernstigs zal zijn en wilt u geven dat er duidelijk mag worden waar de klachten vandaan komen? Heere, zo bevelen we hem ook aan in uw zorg en in uw handen. Daar is het goed. Wij bidden nu voor broeder Arjan Eijsma. Nu hij opnieuw moest worden opgenomen in de afgelopen week. Hij mocht al snel weer naar huis en daar willen wij u voor danken, Heere. Maar wilt u ook bij hem zijn? Wilt u geven dat dit zich niet weer zal herhalen? En wanneer er wellicht een operatie dan in het verschiet zou liggen. Heere, wij bidden u of u hem nabij wil zijn. Samen ook met zijn vrouw en kinderen. Heere, wij willen u ook vragen of u met hen wil zijn die in de avond van het leven zijn gekomen. Wij bidden u voor weduwen, weduwnaren en wezen. Heere, wees ze nabij als we alleen zijn komen te staan, omdat een man, een vrouw niet meer bij ons is. Wilt u dan troosten, Heere, in het verdriet? En geef ons moed en krachten. Heere, wij dragen deze wereld aan u op, waarin wij leven en waarin we ook kerk zijn. Waarin zoveel grote problemen zich aandienen. Heere, wilt u voorzien? En wanneer in de komende week ook een nieuw kabinet zal worden geïnstalleerd, Heere, dan bidden wij u of u de bewindspersonen ook wil zegenen met wijsheid, met bedachtzaamheid. Heere, geef dat zo ook ons land vrede mag kennen. Daarvoor heeft u de overheid toch gegeven, dat ze vrede en recht mag brengen op aarde. En Heere, kon het zijn dat dat ook aan de hand van uw geboden mag zijn. Heere, wij bidden u of u uw zegen wil geven aan alle die een taak hebben in deze dienst. Wij danken u dat de koster alles mocht klaarmaken en we zo hier de kerk binnen konden komen en de dienst kon beginnen. We bidden u voor de organist. We bidden u voor hen die op de kinderen passen, die straks de parel leiden. Heere, geef ook hen uw zegen voor de mensen van de techniek. En allen, Heere, die in en rondom deze dienst een taak van u hebben gekregen en hun gaven mogen inzetten. Weest u ons nabij. Hoor zo naar onze gebeden. In de naam van Jezus Christus, uw Zoon, uit genade. Amen. Jongens en meisjes, hoe kun je weten dat je vader en moeder van je houden? Ik denk dat ik dat wel eens eerder met jullie heb besproken, maar ik herhaal het nog maar eens vanmorgen. Waaraan kun je zien dat een vader, een moeder van de kinderen houdt? Nou, dat kun je natuurlijk merken wanneer ze dat zeggen. Ik hou veel van jou. En misschien wordt het tegen jou ook wel eens gezegd. Een stuk mooi. Maar ik denk dat als jouw vader of je moeder dat zegt, dat er meteen nog iets anders gebeurt ook. Ik denk dat ze dat dan ook meteen, dat als ze dat zeggen, dat ze je dan ook meteen een dikke knuffel geven. Zou het niet? Dan zeggen ze het vaak. Ik hou zoveel van jou. En als je dan in groep 5 of groep 6 of groep 7 zit, dan vind je dat natuurlijk een beetje ongemakkelijk, hè? Wanneer twee mensen van elkaar houden, kun je dat zien. Dan zorgen ze voor elkaar, dan zijn ze geïnteresseerd in elkaar, dan zijn ze graag bij elkaar. Ze willen graag elkaars verhalen weten. En ze geven elkaar een knuffel en ze lachen samen, ze kunnen ook huilen samen. En ze hebben veel voor elkaar over. Zo is het nou eigenlijk tussen mensen en de Heere God ook. Je kunt aan de Heere God merken dat hij van je houdt. Hij heeft heel veel voor je over namelijk. Hij heeft zelfs zijn eigen zoon, de Heer Jezus, gegeven als jouw verlosser. En hij is ook geïnteresseerd in je verhalen. Die mag je aan hem vertellen als je bidt. Hij hoort er graag over. Hij kan blij met je zijn als jij blij bent.
En hij weet ook af van je verdriet. En hopelijk kan hij dan ook aan jou en aan mij merken dat wij ook van hem houden. Nou, we gaan vanmorgen in de Bijbel lezen, jongens en meisjes, over Jacob. Dat doen we nu weer opnieuw. We gaan weer verder lezen. En we gaan vandaag iets lezen over hoe het nou in Jacobs gezin zit. En dan zul je wel merken, houden de mensen daar nou van elkaar? Nou, er is wel heel wat mis in het gezin van Jacob. Daar gaan we over lezen en ook over horen vanmorgen. Gemeente, we lezen Genesis 29 vanaf vers 11. En we lezen dan door tot hoofdstuk 30 vers 24. Genesis 29 vanaf vers 15 moet dat zijn. Ik zie dat ik per ongeluk vers 11 heb opgezet. Vers 15 tot en met hoofdstuk 30 vers 24. Na de lezing daarvan zingen we uit de lofzang van Maria, de versen 1, 3 en 7. En als u op de tekst let, dan zult u wel begrijpen waarom we dat zingen, terwijl het geen kerst is. Genesis 29 vanaf vers 15. Toen zei Laban tegen Jacob, omdat je familie van mij bent, hoef je toch niet voor niets voor mij te werken. Vertel mij maar wat je loon moet zijn. En nu had Laban twee dochters, de naam van de oudste was Lea en de naam van de jongste was Rachel. En Lea had fletse ogen, maar Rachel was mooi van gestalte en knap om te zien. En Jacob had Rachel lief. En daarom zei hij, ik zal 7 jaar voor u werken om Rachel, uw jongste dochter. En toen zei Laban, het is beter dat ik haar aan jou geef dan dat ik haar aan een andere man geef. Blijf bij me. En zo werkte Jacob 7 jaar om Rachel. En de jaren waren in zijn ogen als dagen, omdat hij haar lief had. En toen zei Jacob tegen Laban, geef mij mijn vrouw, want mijn dagen zijn om, zodat ik bij haar kan komen. En daarom verzamelde Laban al de mannen van die plaats en hij richtte een maaltijd aan. En het gebeurde 's avonds dat hij zijn dochter Lea nam en haar bij hem bracht. En Jacob kwam bij haar. Ook gaf Laban haar zijn slavin Zilpa. Aan zijn dochter Lea gaf hij haar als slavin. En het gebeurde 's morgens, zie, het was Lea. Daarom zei hij tegen Laban, wat hebt u me aangedaan? Heb ik niet voor u gewerkt om Rachel? Waarom hebt u me dan bedrogen? En Laban antwoordde, zo doet men niet bij ons dat men de jongste voor de eerstgeborene ten huwelijk geeft. Maak de bruiloftsweek van deze dochter vol. Daarna zullen wij je ook de andere geven voor het werk waarmee je mij nog eens 7 jaar zult dienen. Dat deed Jacob. En hij maakte de bruiloftsweek van deze dochter vol. En daarna gaf Laban hem zijn dochter Rachel tot vrouw. En Laban gaf zijn dochter Rachel zijn slavin Bilha als haar slavin. En hij kwam ook bij Rachel en ook had hij Rachel meer lief dan Lea. En hij werkte nog eens 7 jaar bij hem. En toen de Heere zag dat Lea minder geliefd was, opende hij haar baarmoeder. Rachel daarentegen was onvruchtbaar. En Lea werd zwanger en baarde een zoon. En ze gaf hem de naam Ruben. Want, zei ze, de Heer heeft mijn verdrukking gezien, voorzeker, nu zal mijn man mij lief hebben. En Lea werd weer zwanger en baarde een zoon. En ze zei, omdat de Heer gehoord heeft dat ik minder geliefd ben, heeft hij mij ook deze zoon gegeven. En ze gaf hem de naam Simeon. En nogmaals werd ze zwanger en baarde een zoon en ze zei, nu, ditmaal zal mijn man zich aan mij hechten. Ik heb hem immers 3 zonen gebaard en daarom gaf ze hem de naam Levi. En weer werd ze zwanger en baarde een zoon en ze zei, ditmaal zal ik de Heere loven. Daarom gaf ze hem de naam Juda. Toen hield ze op met baren. En toen Rachel merkte dat zij Jacob geen kinderen baarde, werd Rachel jaloers op haar zus. En zei tegen Jacob, geef mij kinderen en zo niet, dan sterf ik. En toen ontstak Jacob in woede tegen Rachel en hij zei, neem ik soms de plaats in van God, die jou de vrucht van de schoot onthouden heeft? En daarop zei ze, zie, hier is mijn slavin Bilha, kom bij haar, zodat zij op mijn knieën zal baren, ook ik ook uit haar nageslacht zal krijgen.
En zo gaf zij hem haar slavin Bilha tot vrouw en Jacob kwam bij haar. En Bilha werd zwanger en baarde Jacob een zoon. En toen zei Rachel: God heeft me recht verschaft. Ook heeft hij naar mijn stem geluisterd en mij een zoon gegeven. Daarom gaf ze hem de naam Dan. En Bilha, Rachels slavin, werd opnieuw zwanger en baarde Jacob een tweede zoon. En toen zei Rachel: ik heb een zware strijd met mijn zus gevoerd en ik heb ook gewonnen. Daarom gaf ze hem de naam Naftali. En toen Lea merkte dat zij ophield met kinderen baren, nam zij haar slavin Zilpa en gaf haar aan Jacob tot vrouw. En Zilpa, de slavin van Lea, baarde Jacob een zoon. En toen zei Lea: het geluk is gekomen. En ze gaf hem de naam Gad. Vervolgens baarde Zilpa, de slavin van Lea, Jacob een tweede zoon. En toen zei Lea: wat ben ik gelukkig. Want de vrouwen zullen me gelukkig prijzen. En ze gaf hem de naam Aser. In de dagen van de tarweoogst ging Ruben erop uit en hij vond liefdesappels in het veld die hij bij zijn moeder Lea bracht. En toen zei Rachel tegen Lea: geef mij toch wat van de liefdesappels van jouw zoon. En ze zei tegen haar: is het niet genoeg dat je me mijn man afgenomen hebt? Moet je ook nog de liefdesappels van mijn zoon nemen? En toen zei Rachel: daarvoor mag hij vannacht met jou slapen, in ruil voor de liefdesappels van je zoon. En toen Jacob 's avonds van het veld kwam, ging Lea hem tegemoet en zei: je moet bij mij komen, want ik heb je eerlijk gehuurd voor de liefdesappels van mijn zoon. En daarom sliep hij die nacht met haar. En God verhoorde Lea. Ze werd zwanger en baarde Jacob een vijfde zoon. En toen zei Lea: God heeft mij beloond omdat ik mijn slavin aan mijn man gegeven heb. En ze gaf hem de naam Issachar. En Lea werd opnieuw zwanger en ze baarde Jacob een zesde zoon. En Lea zei toen: God heeft mij, ja mij, een mooi geschenk gegeven. Ditmaal zal mijn man bij mij komen wonen, want ik heb hem zes zonen gebaard. En ze gaf hem de naam Zebulon. Daarna baarde zij een dochter en gaf haar de naam Dina. En God dacht ook aan Rachel. En God verhoorde haar. Hij opende haar baarmoeder. En ze werd zwanger en baarde een zoon. En toen zei ze: God heeft mijn schande weggenomen. En ze gaf hem de naam Jozef en zei: mogen de Heere me nog een zoon geven. Tot zover. Thank you.
Na het amen van de preek zingen we uit Psalm 105, vers 4, 6 en vers 24. Wij luisteren naar Genesis 29 en 30, gedeelte dat we hebben gelezen. En ik lees met u nog vers 30 en 31. Hij kwam ook bij Rachel en ook had hij Rachel meer lief dan Lea. En hij werkte nog eens 7 jaren bij hem, dat is bij Laban. En toen de Heere zag dat Lea minder geliefd was, opende hij haar baarmoeder. Rachel daarentegen was onvruchtbaar. Het thema voor de preek is Jacobs gezinsleven. We letten op zijn huwelijk, zijn kinderen en zijn God. Jacobs gezinsleven, zijn huwelijk, zijn kinderen en zijn God. Gemeente, in wat voor gezin bent u opgegroeid? Die eerste jaren van je leven, die eerste 20 of zo. Waarin je opgroeit, waarin je groter wordt, waarin je ontwikkelt. Cruciale jaren natuurlijk. Dat zult u weten. Hoe was het bij u thuis? Voelde u u geborgen? Was het thuis veilig? Werd er voor je gezorgd? Was er liefdevolle aandacht? Kreeg je wel eens een complimentje? En dan ook het gevoel dat je er toe deed en er mocht zijn? Of was het anders? Was er gedoe? Gebeurden er misschien wel dingen die eigenlijk nooit gebeuren mogen? Tussen een ouder en een kind of tussen kinderen onderling? Hoe bent u opgegroeid? En wat heeft u eruit meegenomen? Aan goede dingen waar je dankbaar voor bent? Of ook aan kwade dingen die je misschien wel tot op de dag van vandaag belemmeren? En ook, wat voor gezin heeft u nu, als u een gezin heeft? Hoe gaat het dan? Wat leren je kinderen? Wat geef je ze mee, bewust, maar ook onbewust? We weten dat elk kind basisbehoeften heeft. De ontwikkelingspsychologie die kan ons dat zo uitleggen. En die basisbehoeften, gemeente, die zijn te herleiden tot Bijbelse noties. Veiligheid en liefdevolle zorg, gehechtheid, grenzen door regels, spontaniteit, autonomie, oftewel dat kinderen ook zelf iemand mogen zijn en worden. Maar is dat er ook in onze gezinnen? Zijn vaders en moeders zich ervan bewust dat dat belangrijk is als we kinderen grootbrengen als kostbare schepselen van de Heere die door hem uniek zijn geschapen en daarom liefdevolle zorg nodig hebben en erkend mogen worden als een uniek schepsel van de Heere? En die tegelijkertijd zondaren zijn en daarom ook die grenzen nodig hebben? Nou, dat kun je bewust zijn als ouder. Maar om het dan ook nog in praktijk te brengen, ja, dat kan moeilijk zijn. Zeker als het vroeger in je eigen gezin waarin je bent opgegroeid allemaal zo mooi niet was. Dan kunnen zulke patronen zich zomaar herhalen. Je afkomst verloochen je nooit, zeggen we dan. En soms ontdek je in jezelf meer dan je lief is van die nare karaktertrekken van je vader of van je moeder. En sowieso schiet je niet altijd tekort als ouder. Had ik toen dit maar gezegd? Had ik toen dat maar niet gedaan? Was ik er toen maar meer geweest? Minder druk met mijn werk? Ga zo maar door. Meneer, vanmorgen letten we op het gezinsleven van Jacob. En ik weet niet wat u gedacht heeft toen we het zojuist lazen. Maar het zal toch niet erg positief zijn geweest, denk ik. Want wat gaat hier een hoop mis? Wat is er een onrust, een onrust?
onvrede in de tenten van Jacob. Gemeente, als je ziet hoe het hier toegaat. Ja, als je je eens probeert in te leven in zo'n Lea bijvoorbeeld. Die in een huwelijk terechtkomt waar haar man nauwelijks naar haar omkijkt. Alleen om kinderen te verwekken. Of zo'n Rachel die volop de liefde van haar echtgenoot ervaart. Maar ze heeft geen kinderen. Lange tijd niet. En dat doet wat met haar. Of neem een Jacob. Die als man van meerdere vrouwen en als vader van zijn kinderen. Ja, nou kennelijk niet echt het juiste weet te doen. Nergens de leiding neemt of zo. Weet je, hoe komt het dat het zo misgaat? Hoe komt het dat iets wat God nou zo mooi bedoeld heeft, wat zo kostbaar is, een gezin dat mag een plek zijn waar de Heere God zelf aanwezig is met zijn vrede en zijn zegen, waar die woont met zijn woord en waar je hem mag dienen samen. Hoe kan het nou dat zoiets moois zo lelijk wordt? Hoe kan het misgaan? Nou ja, dan moeten we bij het begin beginnen vanmorgen, namelijk bij Jacobs huwelijk. Want daar ligt toch wel een eerste kiem van al dit onheil. De basis van een gezinsleven, ja, dat begint bij een man en een vrouw die elkaar lief krijgen en dan met elkaar trouwen. Maar hoe gaat dat nou bij Jacob? Nou, dan moeten we eigenlijk verder terug, we hebben dat niet allemaal gelezen, anders werd het een beetje lang. Maar in het eerste gedeelte van hoofdstuk 29, daar kunt u lezen dat Jacob aankomt in Haran. Hij heeft die lange reis vanuit Beerseba erop zitten. Die reis waarin hij nog vaak gedacht zal hebben aan wat er gebeurd was bij de plaats Bethel. Zo had hij die plaats genoemd, huis van God, want daar had Jacob die droom gehad, weet u nog? Die droom waarin hij die engelen zag, die van beneden naar boven en van boven naar beneden gingen. En de hemel was geopend en de Heere God die zegende hem. En die had tegen Jacob gezegd, Jacob, ik ben jouw God. Ik ben de God van Abraham en van je vader Isaac, maar ik ben ook jouw God. En de belofte die ik aan je opa en je vader heb gedaan, die zal voor jou zijn en voor jouw nakomelingen. En ik zal met je zijn, Jacob. Overal waar je heen gaat. Ik neem jou voor mijn rekening. En Jacob had erop geantwoord. Hij had een gelofte gedaan. U zult mijn God zijn, heren. En dan komt Jacob aan in Haran. En dan komt hij aan bij een waterput. En dan kijkt hij om zich heen. En dan ziet hij wat herders die hun vee water komen geven en die wijzen Jacob op Rachel, die er aankomt. Zij is de dochter van zijn oom Laban, weten ze hem te vertellen. En dan ontmoet Jacob Rachel. En hij helpt haar om haar vee te drinken te geven. Ja, en dan is het liefde op het eerste gezicht. Wat is ze mooi, die Rachel. En er is meteen al een eerste kus, natuurlijk alleen ter begroeting, maar toch. En Rachel neemt Jacob mee naar haar vader Laban, ja, en dan gaat het verder vanzelf. Jacob heeft Rachel lief, zo lezen we. Hij vindt de liefde van zijn leven. Zo gaat het toch? Ja toch, jongeren, dat is toch hoe het gaat, hoe het moet gaan. Je ziet iemand en je vindt hem, haar aantrekkelijk. En dan leer je die persoon kennen. En dan raak je verliefd. En je krijgt die ander maar niet meer uit je hoofd. En je wil altijd bij elkaar zijn, zoveel als maar even kan. Dan ben je verliefd. Nou, zoiets moet met Jacob ook geweest zijn. En als je dan verliefd bent en je spreekt dat naar elkaar toe uit, en het is wederzijds, ja, dan krijg je een relatie, verkering. Dan ga je een keer trouwen, hopelijk. Krijg je kinderen, is dat het? Of vergeten we iets? Kijk, dat staat daar nergens aan het begin van Genesis 29. Maar gemeente, de schrijver van Genesis, die wil wel dat we het zien.
De manier waarop hij hier over Jacob schrijft doet namelijk heel erg denken aan een paar hoofdstukken daarvoor in Genesis 24. Daar komt ook iemand bij een waterput aan, in datzelfde land. Misschien is het wel precies dezelfde waterput geweest. En hij is ook helemaal komen reizen vanuit het beloofde land Kanaan. Het is de knecht van Abraham, Eliezer. En waarom is hij hier? Nou, om te doen wat Jacob hier ook doet. Om een vrouw te zoeken. Eliezer zoekt een vrouw voor Isaac. Hij is er door Abraham op uitgestuurd. Maar wat doet Eliezer als hij bij die waterput aankomt? Dan kijkt hij niet rond, dat doet Jacob. Die kijkt zelf met zijn eigen ogen en zo ziet hij uiteindelijk Rachel. En wat is ze mooi. Weet u wat Eliezer doet? Die doet zijn ogen dicht. Die gaat bidden. En we lezen in Genesis 24 zijn gebed. Heere, God van mijn Heer Abraham, laat het mij vandaag toch gebeuren. En bewijs uw goede tierenheid aan Abraham, mijn Heer. En dan bidt hij of de Heer hem wil laten zien wie Isaaks vrouw moet worden. En wanneer de Heer dan Rebecca op zijn pad stuurt en hij ontdekt dat ze uit het gezin van de familie van Abraham komt, ja, dan gaat Eliezer weer op zijn knieën. Gaat hij danken. Gelooft zij de Heer, de God van mijn Heer Abraham, die mijn Heer zijn goede tierenheid en trouw niet heeft onthouden. Ja, dat is toch wel wat anders dan wat Jacob doet. Jacob kiest Rachel als zijn vrouw en gemeente. Het enige wat je erover leest, is dat hij haar lief heeft en dat hij er bloedmooi vindt. Maar is dat nou het belangrijkste? Of ben je dan wat vergeten? Jongeren, laat het duidelijk zijn natuurlijk. Je zult je vriend, je vriendin, je toekomstige vriend, je toekomstige vriendin mooi vinden. Maar vergeet het nou niet. Om te bidden. En kun je voor die ander danken? Kijk nou niet alleen naar het uiterlijk. Let nou ook op het innerlijk van iemand. Ja, dat ook nog niet eens alleen maar. Zou het voor jou ook belangrijk kunnen zijn dat je met die ander samen de Heere kunt dienen? Op welke plaats komt dat eigenlijk als je nou een top 3 zou moeten maken? Hoe iemand eruit ziet, hoe iemands karakter is en of iemand God kent en lief heeft. Wat staat er bij jou op nummer 1? Je weet natuurlijk wat ik ga zeggen. God hoort op nummer 1. Weet je ook waarom? Omdat dat nou echt het allerbelangrijkste is. Omdat dat ook de allerbeste basis is voor een huwelijk en voor een stabiel gezin. Ik stelde net de vraag, hoe kan het nou dat het zo misgaat in het gezin van Jacob? Nou, dit is het eerste antwoord, gemeente. Bij het aangaan van zijn huwelijk laat Jacob zich leiden door zijn eigen kompas. Hij betrekt de Heere God er niet bij. Hij betrekt hem niet bij zijn leven. Hij bidt en hij dankt niet. En Jacob die mag dan weliswaar nog maar kort hiervoor die droom hebben gehad, waarin de Heere persoonlijk tegen hem heeft gezegd, ik ben met jou, Jacob. Ik ga met je mee, overal waar je heen gaat. Maar gemeente, die liefde komt maar van één kant. Van Gods kant alleen, niet van Jacobs kant. Hij leeft niet met God, niet in de praktijk. En jongeren, doe dat wel bij de keuzes die je moet maken in je leven voor je toekomst. Ook als het gaat over verkering en zo. De Bijbel is er duidelijk over. Wie God verlaat als je hem er niet bij betrekt, dan heb je smart op smart te vrezen. Maar ook positief, hè. Wat vrede heeft elk die uw wet bemint. Als je hem er wel bij betrekt, dan mag je er vrede en zegen op verwachten. Laat hem je kompas zijn. Niet je eigen gevoelens, niet je eigen gedachten. In de eerste plaats, maar wat God wil met jouw leven.
En gemeente, nou hoeft het echt niet zo te zijn dat wanneer je vader of wanneer vader en moeder gelovige mensen zijn, dat het dan ook allemaal automatisch koek en ei is in het gezin van je jeugd. Of wanneer je samen de Heere vreest en dient, dat dan ook automatisch je kinderen dat gaan doen. Zo is het niet. Het is niet maakbaar op die manier. Want er is ook die grote onruststoker. De duivel die dat wat de Heere goed en mooi in zijn schepping heeft gelegd, telkens weer kapot wil maken. En hij is er elke dag. Hij ligt elk moment weer op de loer. Maar dit is wel het begin, dit is wel de basis. Ontvang je elkaar uit Gods hand. Kijk, dan wordt verliefdheid nog iets veel mooiers dan wanneer het alleen maar die verliefdheid zou zijn. En dat je dan het karakter van die ander leert kennen en gaat waarderen, dat wordt dan nog iets veel mooiers als je daarbij dan kan zeggen, en nou krijg ik hem, haar, uit Gods hand. Want dan gaat die verliefdheid en die liefde gepaard met dankbaarheid. Dan is de Heere God erbij. Dan betrek je hem erbij. En dan ben je niet meer alleen. Dan ben je ook niet meer alleen samen. Maar dan ben je met z'n drieën. Met God erbij. En een drievoudig snoer wordt niet snel gebroken. Jacob's start is een start zonder de Heer. En dat wordt alleen nog maar erger wanneer er kinderen komen, want dat is het tweede, Jacob's kinderen. Jacob heeft Rachel lief en Lea. Want gemeente, daar blijkt Jacob ook mee getrouwd te zijn. We hebben gelezen hoe dat allemaal gegaan is. Leeft u zich even in Lea. Je bent de oudste dochter in het gezin. Onder je heb je nog een zusje, Rachel. Maar die streeft je totaal voorbij in schoonheid. Rachel is zo prachtig om te zien. Als er in die tijd schoolklassen waren geweest, dan was zij het mooiste meisje van de klas. Aan elke vinger wel een minnaar. En dan komt die Jacob de familie binnen. Maar in plaats van dat hij voor jou als oudste aandacht heeft, is hij tot over zijn oren verliefd op dat jongere zusje van je. En 7 jaar lang moet jij aanzien vanaf de zijlijn hoe die twee met elkaar flirten. En elke dag heeft Rachel zich weer opgetut voor Jacob. Terwijl jij in de spiegel kijkt en je ziet weer 2 fletse ogen. Zo staat het er. Lea's ogen staan flets. Gemeente, wat doet dat met een opgroeiend meisje? Wat doet dat met een jonge vrouw? Die gedachten die er dan in je rondgaan. Wat stel ik nou voor? Al die andere meiden, mijn klasgenoten, mijn collega's. Ze zien er altijd leuk uit en ze hebben altijd hun zaken helemaal voor elkaar. Maar ik... Wie ben ik? Wat stel ik voor? En dan helpt je vader je om toch aan de man te komen. Lea en Laban, die zullen er wel in samengespannen hebben. Na 7 jaar hard werken mag Jacob met Rachel trouwen. Maar Laban, die zorgt met list en bedrog ervoor dat Lea als eerste trouwt. Hij stopt haar onder de sluier. En als Jacob dan Laban daarvoor ter verantwoording roept, dan krijgt hij het deksel op de neus en een koekje van eigen deeg. Want dan zegt Laban, vers 26, Jacob, zo doet men bij ons niet. Dat men de jongste voor de eerstgeborene ten huwelijk geeft. En je hoort erin, dat doen ze kennelijk bij jullie anders, Jacob, dat de meerdere de mindere moet dienen. En dat de mindere, de jongste, het zwakke, de oudere, de sterke voorgaat.
Maar zo werkt het hier niet. Hier geldt het recht van de oudste. En misschien heeft Lea wel gedacht, gemeente, nou, dan vind ik toch nog wat geluk in mijn leven. Nou wordt Jacob toch van mij. En als hij nou wat meer oog voor mij gaat krijgen, dan zal hij me vast leren kennen dat ik niet alleen maar fletse ogen heb. Dan komt het vast wel goed. Maar dan blijkt al gauw dat het zo niet werkt. Dat liefde zich niet laat dwingen. Lea komt terecht, gemeente, in een huwelijk waarin ze nooit gelukkig is geweest. En ze zit er voor haar gevoel in vast. Jacob die kijkt nauwelijks bij haar om. Die woont in de tenten bij Rachel. Het is voor Lea zo heel anders dan waar je als meisje bij het opgroeien van kunt dromen. Geen prins op het witte paard, maar een man waar je voor je gevoel hemel en aarde voor moet bewegen om een klein beetje aandacht, een klein beetje liefde te ontvangen. En eigenlijk versterkt hij alleen maar het gevoel dat je al van kindsbeen af hebt gekregen. Wat stel ik nou voor? Ik ben niks waard, ik doe er niet toe. Die leegte, gemeente, die honger in Lea naar erkenning, naar waardering, naar liefde. Hoe moet ze zich gevoeld hebben? En misschien herken je het wel, als meisje, als vrouw. Of ook in mannelijke vorm, dat kan even goed. Dat je zo'n behoefte hebt. Zo'n sterk verlangen naar liefde, naar gezien en gehoord te worden. Naar waardering. Maar jouw huwelijk bracht ook niet wat je ervan had gehoopt. En je doet misschien poging om het beter te krijgen. Maar het lijkt onbegonnen werk. Misschien liep het wel op een scheiding uit. En je scrolt door je Instagram en door je Snapchat. En je bent steeds maar aan het vergelijken in je hoofd. Het maakt je verdrietig. Ongelukkig van binnen. Van jou zien ze geen foto. Fletse ogen. Wat stel ik nou voor? Kijk, gemeente, Lea heeft behoefte aan waar elk mens, elk schepsel behoefte aan heeft. En ooit was het er volkomen. Laten we dat niet vergeten, in het paradijs, gemeente, daar schaamden Adam en Eva zich niet voor elkaar. En hoewel ze naar elkaar toe zowel naar elkaar toe als naar God toe, wisten ze zich helemaal veilig en mochten ze er helemaal voor hem en voor elkaar zijn. Daar zat niks tussen. Daar waren geen nare bijgedachten. Maar toen kwam de zonde en die bedierf alles. En daar hebben wij er ook last van. De een misschien meer dan de ander, maar het is er. En gemeente, wat heb je nou nodig om die leegte te vullen? Lea hunkert naar erkenning, naar gezien en gehoord worden. En let eens op de namen van haar eerste drie kinderen. Die krijgen speaking names, sprekende namen. Lea, die blijkt zeer vruchtbaar te zijn. In korte tijd komen er drie kinderen, Ruben, Simeon en Levi. En Ruben betekent zie, kijk, een zoon. En Simeon betekent gehoord. Heb je het gehoord, Jacob? Ik heb een zoon gebaard. En Levi betekent iets als hecht je aan mij. Hoort u wat er in die namen doorklinkt? Ja, arme kinderen, denk je meteen, want die dragen een hele leven die naam mee natuurlijk. En daarmee ook een stukje van die last, die leegte van hun moeder. Want in hun namen klinkt door, Jacob, zie je mij? Jacob, hoor je mij? Jacob, hecht je aan mij? Dat is de hunkering van Lea en krijgt ze het? Nee. Had Jacob dat moeten geven? Ja, ook al laat liefde zich niet dwingen. Dit huwelijk had er natuurlijk nooit moeten komen, dat begrijpt u.
Sowieso niet met twee vrouwen, dat kan niet. Zo heeft God het nooit bedoeld. Maar nu het er eenmaal is, gemeente, had je gehoopt dat Jacob iets meer op zijn God zou lijken. Dat hij tegen Lea zou hebben kunnen zeggen, zoals de Heer het ooit tegen hem had gezegd bij Bethel: Lea, je hebt me bedrogen. Maar ja, dat heb ik zelf ook wel eens iemand gedaan. Ik ben toch met je. Ik ben er toch voor je. Ik zal goed voor je zijn. Ik zal voor je zorgen. Maar nee, Jacob geeft niet thuis. Hij lijkt niet op zijn God. Want hij leeft zonder zijn God. En Lea's leegte blijft onvervuld. Nou, is dat zo? Of is dat nou toch anders geworden? Want dan wordt er vierde zoon geboren. En hoe noemt ze die? Juda. En ze zegt erbij waarom die zo heten moet. Vers 35. Ditmaal zal ik de Heere loven. Dan mag je daaruit concluderen dat Lea gaandeweg heeft ontdekt dat er iemand anders is. Die wel voor haar kan zijn wat Jacob niet voor haar is. Dat de Heere God er is. Is Lea's ziel getroost. Omdat ze bij God heeft ontdekt. Maar hij weet van me af. Ik ben dan misschien alleen in mijn huwelijk. Ik draag van huis uit die hele last met me mee. Maar de Heere weet van me af. En ook al valt het dan zo tegen. Ook al doen mensen elkaar dan zoveel verdriet. Hem kan ik vertrouwen. Want hij verlaat me nooit. Hij is anders. Hij is mijn God en mijn Heere. Die me werkelijk lief heeft. Ja, gemeente, het moet toch wel dat dat gesproken heeft tot Lea. Dat ze misschien iets van Psalm 116 heeft ontdekt. Hij hoort mijn stem. Hij wel. Hij hoort mijn klagen. Hij neigt zijn oor. En hij schenkt me hulp. Keer op keer. Kijk, zulke genadige troost, die moet je steeds weer opnieuw gegeven worden. Lea, die zal dat niet altijd zo even hebben gehad. Zo gaat dat niet. Maar ik hoop dat jij, meisje, op Insta en Snapchat dit ook mag ervaren. En u in uw huwelijk, als het misschien niet bracht wat je had gehoopt en jij met je verleden, dat je getroost en geborgen mag weten bij de Heere die je geschapen heeft en in liefde en gunst naar je vraagt voor hem van waarde, zo grote waarde, dat hij zijn zoon gaf, omdat hij ook u, jou, altijd bij zich wil hebben. Ik mag u deze God verkondigen vanmorgen. Dit is de Heere. Gelooft u hem? Laat u dat toe. Ook in je gekwetstheid. In je geraakte hart. Dat zo bitter kan zijn. Of zo gevoelig. Weet ergens moet Lea het geweten hebben. Blijkens die naam van haar vierde zoon, Juda. Ik zal de Heere loven. Om wat hij heeft gedaan en om wie hij is. En zo is het ene moment sterker bij je dan het andere. Want Lea gaat uiteindelijk ook weer mee in de wedstrijd die er ontstaat met Rachel, haar jongere zusje. Er is competitie. Rachel heeft dan misschien de looks en de man. Maar Lea is vruchtbaar. En met het baren van kinderen kan Lea Rachel alsnog de loef afsteken. Rachel die er voor zichzelf ook een wedstrijd van maakt. Zij heeft ook haar leegte. Namelijk die van kinderloosheid. En dan wordt uit haar slavin Bilha dan geboren. Ook weer zo'n naam met betekenis.
Hij heeft recht verschaft, betekent het. Oftewel, eindelijk. Nou is het eerlijk. Dat is Rachel. Maar voldoening geeft het niet. Want de tweede heet Naftali. Mijn strijd, betekent dat. Dat is die wedstrijd, die concurrentie met Lea. Misschien ook wel het gevecht met God en zijn wil. Rachel heeft ook een leegte, gemeente, in haar hart. Ze wil moeder zijn. En dan is haar plaatje compleet. Een liefhebbende man. Een rits aan kinderen. Maar het wil niet. En voor haarzelf geldt hetzelfde als voor Lea. Echte erkenning. Gezien, gehoord worden. Voor echte hechting. Echte binding. Een verbond. Moet je bij de Heere zijn. En ja, wees jij dan zoals Hij is. De ander zien, de ander horen, je aan die ander verbinden. En er voor die ander zijn, je man, je vrouw, je kinderen, je vader, je moeder. Mensen om je heen die de Heere je geeft. En boven alles, naar Hemzelf toe. Dat het van twee kanten komt. De liefde. Dat Hij jou ziet en hoort en kent en zich aan je verbindt, zich aan je hecht. Maar jij dan ook aan Hem. Hem zien in de sacramenten, Hem horen in zijn woord, je aan Hem binden en verbinden door je leven aan Hem te wijden. En dan kom ik tenslotte nog bij derde. Jacobs God. Want gemeente, hoe werkt de Heere God nou door dit alles heen? Wat leren we nou vanmorgen over Hem? Nou, allereerst dus dat alleen Hij voor je kan zijn wat wij vaak bij anderen zoeken of van anderen hopen te ontvangen. Die leegte die er in ieder van ons is, die hunkering naar liefde en vertroosting, naar verlossing ten diepste. Gemeente, de enige die het echt geven kan en die uw hart daarin kan vervullen, die je daarin vrede geeft, dat is de Heere alleen. Als je in de Heere Jezus Christus ontdekt hoe groot zijn liefde en genade en ontferming is, Hij die zich gaf in de dood, opdat u eeuwig zou leven, omdat u kostbaar bent in zijn oog. Dat is een liefde, dat is een ontferming en een barmhartigheid, zoals je die nergens anders vindt. En er is nog wat we hier leren. We leren hier dat de Heere gaat over de kinderzegen. Het is niet maakbaar. Hij gaat erover. Het is genade. Het is zegen onverdiend. Hij opent de baarmoeder van Lea en sluit die van Rachel. Want Hij is de schepper van het leven. Kinderen neem je niet. Die plan je ook niet. Die ontvang je uit genade. Dat is nooit vanzelfsprekend. Wat heeft dat te zeggen voor hoe we met die dingen omgaan? Ik kan daar nu op al die vragen die daarbij komen niet meer ingaan, dat begrijpt u. Maar laat het nou zo zijn. Dat we de Heere erkennen en blijven erkennen en belijden. Als de gever van het leven. Ja, en dan is er nog iets, wat leert Jacob over zijn God? Ja, de Heere God die houdt Jacob een spiegel voor. Jacob wordt hier ontdekt aan zijn eigen zonde. Doordat de Heere hem laat voelen en laat merken, hem zelf laat ervaren wat die andere heeft aangedaan. Het bedrog van Laban. Dat hetzelfde is als zijn bedrog van Isaac. Zijn streven om de eerste te worden. Maar dan na de huwelijksnacht ontdekken dat je met Lea bent getrouwd. En niet met de tweede, Rachel. Want voor Jacob geldt, de bedrieger wordt bedrogen. En zal die zijn les leren? Zal die merken dat God met hem bezig is? Dat hij hem aan het kneden en aan het vormen is. Dat hij aan het kappen en snoeien is in zijn leven.
om Jacob werkelijk aan zich te binden. Ja, zo werkt de Heere nu dwars door alles heen. Net als Jacob is de Heere God eigenlijk niet op de voorgrond, maar op de achtergrond stuurt en leidt hij hier alles. Dat doet hij. Laten we dat ook maar als een geweldige troost van morgen oprapen, gemeente. Dat gezinsleven van Jacob, zijn huwelijk, zijn kinderen, het is één grote puinhoop als je erover nadenkt. Wat een diepe beschadigingen en leed speelt hier doorheen. En je vraagt je af waar Jacob is in het hele verhaal. Is er nou geen enkel moment geweest dat Jacob bij zichzelf is te raden is gegaan? Is dit nou zoals het zijn moet? Wie ben ik tegenover Lea? Hoe behandel ik haar? Wie ben ik tegenover Rachel? Wie ben ik tegenover die twee slavinnen? Die hem worden aangeboden om ook bij hen kinderen te verwekken. Is dat nou zoals het zijn moet? En dan is het geen excuus dat hij van huis uit misschien niet beter heeft geweten. Als hij nou maar wat meer op zijn Heere en God had geleken, gemeente. Wat zou het voor Lea een zegen zijn geweest en voor Rachel ook. En voor zijn kinderen evengoed. Nou, dat komt nog later aan de orde. Maar de Heere is bij machten. Om nou met al onze kwetsbaarheden, met al onze gebrokenheid en onze zonden, om daar dan toch iets mee te kunnen. Iets dat heen werkt naar wat volkomen goed zal zijn. Want gemeente, dan wordt uit Juda, nu zal ik de Heere prijzen, dan wordt uit Juda een zoon geboren, de Heer Jezus, de Messias. En hij gaat Gods plan ten uitvoer brengen. En dan helemaal aan het einde van de geschiedenis, dan komt hij terug. En wat staat er bij de wederkomst van de Heer Jezus te lezen? Boven de poorten van het nieuwe Jeruzalem. De namen van al die jongens. Ruben, Simeon, Levi, Juda, Dan, Naftali. De namen van de 12 stammen van Israël. Die jongens die onder zulke pijnlijke en trieste omstandigheden geboren zijn, in zoveel gebrokenheid. En wat zal dat weer met hen gaan doen? Weet je, hoe kan de Heere nou uit zulke mensen zijn gemeente bouwen tot het eeuwige leven? Dat kan die om zijn eeuwig welbehagen. Dankzij Christus zijn Zoon, om dat geld uit genade ben je zalig geworden. Weet je, laten we hem daarom eren en loven. Samen met Jacobs kinderen. Gij Jacobs kinderen die de Heer heeft uitverkoren, meld zijn eer. De Heere is onze God, die de aard alom door zijn gericht vervaart. Amen.
Laten we samen danken en bidden. Heren, wat is het een wonder dat u dwars door al deze gebrokenheid heen, waar we vanmorgen over hebben gehoord, dat u daar iets mee kan, Heren. Dat u machtig genoeg bent om uw belofte er doorheen in vervulling te laten gaan. En dat dan die namen van die jongens straks zullen staan boven de poorten van het hemels Jeruzalem. Heren, als het ons gegeven is dat wij dat ooit ook zullen zien met onze ogen. Heren, dan mogen we u loven hierom. Dan wordt het Juda, nu zal ik de Heren loven. Want wat bent u vol van genade. En Heren, dan kent u ons zoals we vanmorgen hier in de kerk zitten, zoals we de dienst op afstand hebben meegemaakt, dan weet u het, Heren, allemaal. Ook wat wij misschien wel verborgen houden voor anderen. Uit het verleden. Uit gezinnen. En Heren, dan weet u het ook hoe het gaat nu. Wij bidden u, Heren, wilt u toch liefde geven? Veiligheid, geborgenheid. Heren, dat dat er mag zijn bij de opvoeding van kinderen. Wilt u ouders daarin geven wat ze nodig hebben? En weest u met hen, Heren, die daarin misschien wel extra veel genade van u nodig hebben als ze voor de taak staan om kinderen op te voeden die extra zorg en extra aandacht nodig hebben. Heren, weest u ook met ons als we vanuit onze eigen jeugd of ook later gebeurtenissen met ons meedragen die pijnlijk zijn, die verdriet doen, die boos maken. Heren, wilt u geven dat we de vrede van u kunnen en mogen ervaren. En wij bidden u voor allen die dan ook hulp geven of hulp ontvangen. Heren, wij vragen ook uw zegen daarover. Heren, wij bidden u of u met ons mee wil gaan. We gaan straks hier vandaan en we vervolgen deze dag. Heren, we danken u dat u deze dag aan ons geeft, de Sabbatdag, de rustdag. Wilt u ons ook vanmiddag hier in uw huis brengen? Zegent u de dienst dan en ook het sacrament van de Heilige Doop, als dat er zal zijn aan een viertal kinderen van de gemeente, de doop mag worden bediend. Heren, dat mag ons ook een vreugde zijn. Wij bidden u of u zo uw zegen aan ons wil geven. Neem genadig weg wat niet is geweest naar uw heilige wil, Heren. En zie ons aan in uw Zoon, de Heere Jezus Christus. Uit genade. Amen. U krijgt gelegenheid om uw gaven te geven voor de dienst in het Koninkrijk van God. En wij zingen uit Psalm 52, het zevende vers.
Ga dan heen in vrede, ontvang de zegen van God en wees ook anderen tot een zegen. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God de Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest met u allen. Amen.